De peteren hoe de fusie wien achter de schermen al maandenlang gaande. Beide bedrijven binnen ervan overtuigd dat de gearwerking nodig is om de positie op de markt te verbeteren. Incasso gaat niet meer zoals het ging. Voorheen was het zeg maar brieven schrijven, hard op deuren kloppen en uiteindelijk beslag leggen. En waar het vooral om gaat, dat het een taboe is waar je mensen aan het communiceren moet krijgen. En Groenewegen is bijvoorbeeld heel goed als je oudere mensen hebt, dan schrijf je een brief met een grote lettertype. En wij zijn heel goed met een stukje beïnvloeding van mensen om ze juist over dat taboe van schulden heen te laten gaan. En samen dus, alle twee onze innovaties, dat wordt gewoon een heel stuk beter. Incassade en Groenewegen hebben together 14 kantoren. Sommige daarvan gaan het dicht. Als haatvestiging is kiezen van Amsterdam. Wat dat voor de toekomst van het kantoor van Incassade in Ljouwert betreft, is nog net volslijn duidelijk. Het kantoor in Leeuwarden blijft gewoon bestaan. Dat is ook ons grootste kantoor. Het zal niet ons hoofdkantoor worden. Het hoofdkantoor gaat naar Amsterdam toe. Maar we hebben hele goede contacten met de gemeente hier, met de hbo's. Uitstekend en goed opgeleid personeel. Dus we zouden wel gek zijn om hier weg te gaan. Maar komen er wel minder mensen in Ljouwert of blijft hetzelfde? Dat weet ik eerlijk gezegd niet. De hele operatie kost het bij beide bedrijven 40 werkplakken. De ondernemingsrieden hebben met hulp van een extern adviseur een sociaal plan uit onderhandelen. Maar het blijft zoer. Elke medewerker die weggaat, dat is er één te veel. Zo simpel is het. Je ontkomt er alleen niet aan in een fusie van deze orde dat er mensen weggaan. Ik denk dat wij voor de werknemers die helaas boventallig en of ook nog verplaatst gaan worden, denk ik dat wij een hele acceptabele sociale regeling hebben kunnen halen voor hun. Een nieuwe naam van het bedrijf is er nog net. Die wordt op 4 november bekendmaken.